Mooi lu, ik vroeg je misschien wel eens af hoe of al die knevels op steek komen. Meestal bent herinners uit een lang vervlogen tijd, van wat me soms zo in zin schuurt. Maar soms hoor of zei ik wat dat zich uibel schout lijnt voor een knivel. Gauw even wat steekwoorden opschrijven en later het verhaal eromheen draaien. Af en toe ga ik voor stoere woorden die nergens de bouw staan, even op rood bij passiepanten, Simon Reker voor een streektoorfunctionaris of meester Kriet, vreeschrijver. Lu, ik ben je door vanzelf slim dankbaar voor. Ik mag ook geen allerhande sprookjes omtonen, om reden een beeldlu de titel, oftewel in goudscheefgrunners, turrel, nog wel weten, maar het verhaal biest er binnen. Weet niet nog, rood kapje, riepelsteertje en de ruttevanger van Hamel. Ik lees een beeld, het liefste keurde verhalen in het Nederlands van onder andere A.L. Snijders en Midas Dekkers en in het Grunners van al schrijvers als Jan Boer, Jan J. Boer en niet te vergeten Kees Visser. Je vervast bekend van dit programma. Soms komt een verhaal tegen waarvan ik denk, goh, dat mocht me niet wezen. Verladen is dan vanzelf slim groot, het een lurk beetje om te badrijden en dan een kniffel van te mogen. Zo heeft Jan Boer 2 uibels schiere boukjes geschreven, met allerhande om door aan de lu aanlangde keure stukjes grunniger humor. Een daarvan, schouwlopzijner, wil ik je geen even laten horen. Zo eenmaal in het jaar kwam schouwlopzijner in het leutje schaaltje bij ons op Deub, om te kijken hoe het erheen ging. Maar, voor er nog kinderen in klas ging, wil het allereerst meester zijn toentje bekijken. Wat hebt u prachtige preien in uw tuin, meester? Hoe krijgt u dat voor elkaar? Dat zal u daarmee duidelijk worden, meneer, zei meester. Wacht maar even. Een ogenblik later stook Lutje Dijk vinger in lucht. Een groot of een leutje, vrouw meester? Een grote, meester, zei Dijk. Meester bloderde een zetje in zijn aantekenboukje en zei: 5e rieg, 7e prime, jong.